Een hele goede avond, dit is het Heuveland nieuws van zaterdag 21 september. De problemen in de asielketen zijn groot, dat weten we al langer. Steeds meer asielzoekers worden door het hele land opgevangen. Maar een opvang zonder dat de buurt of de gemeente daarvan op de hoogte is, dat hoor je niet vaak. Het gebeurde in Valkenburg, of beter gezegd gebeurde. Want de gemeente is inmiddels op de hoogte, burgemeester Prevot is woedend. Hier in Hotel 2000 worden al een aantal weken nareizigers opgevangen. Het COA hoeft voor zijn opvang geen toestemming te vragen aan de gemeente. Wel moet die gemeente geïnformeerd worden. En het COA zegt dat ze dat in dit geval zijn vergeten. Tot woede van burgemeester Daan Prevot. Hij zegt tegen de krant dat hij twijfelt of het COA dat echt al is vergeten. Nareizigers zijn gezinsleden van asielzoekers met een verblijfsvergunning. Ze mogen naar Nederland komen en worden vaak op alternatieve locaties opgevangen. Je opvang wordt geregeld door het Rode Kruis of het Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers, het COA. Het COA zegt tegen de Limburger dat de gemeente niet is geïnformeerd doordat de locatie tussen wal en schip is geraakt. De gemeente is erachter gekomen toen omwonenden aan de bel trokken. Ze zagen rond het hotel veel kinderen spelen tijdens schooltijd. Prevot eist van het COA uitleg hoe dit heeft kunnen gebeuren. Hij gaat de opvang niet verbieden, zegt hij tegen de Limburger, omdat er geen overlast is. Omwonenden vertellen aan Heuveland Vandaag dat ze inmiddels per brief zijn geïnformeerd. Dat de problemen rondom asiel ook het Heuveland bereiken is inmiddels duidelijk. Ook Groep Wittem is volop bezig met het zoeken naar locaties. Dat schrijft het college in antwoorden op vragen van meerdere partijen. De gemeente schrijft dat deze maand een keuze wordt gemaakt over één of meerdere locaties. De gemeente is hierover in gesprek met buurgemeenten Simpelveld en IJsselmargraten. Die laatste gemeente, IJsselmargraten, liet eerder al weten dat ze momenteel geen nieuwe asielzoekers kunnen opvangen. De gemeente heeft een opvang voor zogenoemde alleenstaande minderjarige vreemdelingen. Dat zijn minderjarigen die zonder ouder of verzorger naar Nederland zijn gekomen. Er is door de gemeente gekeken of er op deze locatie nog meer asielzoekers opgevangen kunnen worden, maar dit is nu niet mogelijk. En dan ander nieuws. Woningcorporatie Servatius neemt de woningstichting Bergen ter Blijt over. Door de fusie krijgt Servatius er in één klap 300 woningen bij. De fusie gaat per 1 januari 2026 in. Woningstichting Bergen ter Blijt was al langere tijd op zoek naar een partij om mee samen te werken. Gisteren tekenden de twee bestuurders de overeenkomst. Servatius heeft in totaal 11.000 woningen in Maastricht en het Heuveland. Het waterschap gaat beginnen met het controleren van alle waterkeringen, zoals dijken en stuwen. Dit doet het waterschap om zich voor te bereiden op het hoogwaterseizoen. Dit seizoen loopt van 15 oktober tot 15 april. In die periode stroomt er extra veel water door de beken. Dat komt door regen, storm en smeltwater. Tijdens de najaarsinspectie worden alle dijken, stuwen en andere constructies gecontroleerd. Ook de grasmat van de dijken wordt geïnspecteerd en vuil wordt verwijderd. Daarnaast testen de inspecteurs of alles nog goed werkt. De gemeente Meerssen gaat €200.000 in het potje voor de startersleningen storten. Met zo'n lening kunnen starters een nieuwe woning kopen. Ja, maar die lening krijg je alleen als je een woning koopt van maximaal €280.000. In totaal krijgen starters een lening van maximaal €56.000. Het grootste deel van die lening, 75%, wordt betaald door de provincie. De rest wordt bijgelegd door de gemeente. De raad moet wel nog akkoord gaan met de plannen. Het waterschap verwacht dat deze maand maatregelen genomen kunnen worden tegen wateroverlast bij het Bunderbos. Door de hevige regenval spoeden de larven van de vuursalamanders weg. Al kan het wel nog 8 maanden duren om de maatregelen uit te voeren. Volgens het waterschap heeft dat te maken met dat er veel partijen met tegengestelde belangen zijn betrokken bij het project. Denk dan aan natuurorganisaties en boeren. Er is een flinke som geld nodig voor de maatregelen, maar hoeveel dat is, is niet bekendgemaakt. Ergens in Limburg is een enorme Romeinse muntschat gevonden. Dat zegt de Rijksdienst voor Cultureel Erfgoed tegen L1. Waar de munten zijn gevonden, wil de dienst nog niet bekendmaken. Ja, het gaat dan om zo'n 3600 munten en is daarmee de grootste vondst ooit in Limburg. De schat werd vorig jaar ontdekt door iemand met een metaaldetector. Het Heuveland kent een rijke Romeinse geschiedenis. De Via Belgica, een belangrijke route voor de Romeinen, doorkruiste Meerssen en Valkenburg.
En dan nog het weer. Zondag, de dag van het begin van de astronomische herfst, begint nog met mooie opklaringen. In de namiddag ontstaan er stapelwolken en vanuit het zuidwesten komen er tegen de avond ook buien opzetten. Het wordt een mooie en warme zondag met een maximumtemperatuur van 23 graden. In de nacht wordt het 13 graden. En dan maandag dan krijgen we een afwisseling van zon, wolken en verspreidt een aantal buien. De temperatuur klimt tot 21 graden Celsius bij een zwakke tot matige zuidwestenwind. In de nacht wordt het 15 graden. Tot zover het Heuvelot nieuws voor dit moment. Morgenavond om 7 uur kunt u het weekoverzicht, kunt u alles van de afgelopen week bekijken. En maandag zijn wij van het nieuws uiteraard weer. Wilt u nou in de tussentijd op de hoogte blijven van het laatste nieuws? Ga dan naar heuvelandvandaag.nl of kijk in de app. Dan wens ik u nog een hele fijne dag.